Oh, ja, dat weet ik wel. Ja, nee, jongen, het is wel zo mooi. Nee, er komt wel wat verromming, hè? Ja, je mag ik wel wat net bejaardenhuis en zo wat heen. Mijn zuster zit daar, hoor. Die wil altijd blij erbij kwam, ja. Ja, dan ben mij even een squale. Een heel aardig, ja, liet Famke van, liet ze Pia van uw sjoutje had ik beus west, ja. Ja, ze hitte geen pietje mee, joh, daar. Het heet Pia, maar het hindert niks. Nee, ik ben nog liet ze Pia had beus west, maar ik wil bij Paken bij logeren. Nou, ik zei uit van Hoesman, hè? Nee, logeren, zei je weg. Nou, dat gaat er helemaal uit, hè. Maar het hindert niet, nou, ik zei het maar logeren. Ja, ik zei, als die medaille juist, want daar gaat het dan meestal weer. Nou ja, je had beus, je hebt allerleerst Famke, ja, liet ze Pia. Nee, jongen, had ze beus. Ik zei, dan uit van huis. Zullen we dat opbrengen? Nee, dan niet meer uit van huis. Voort maar. Kleer, als die medaille af, daar gaat het dan. Maar Kleer, je had prachtig buisbraten hier. En door dus lekker buis slipt. En door de maand had ik de blokken van de zolder halen. Weet je wel, die van blokken van vroeger. Die kun je wel helemaal niet omdraaien. En dan zitten er van die mooie sprookjes op. Nog heerlijk, ja, nou een sjoutje halen ze voorop. De wind wil met die blokjes ondergaan. Dus ja, de koer liet ze van even net begrijpen dat ik de mem van haar mem ben. Koer ze even net zo goed snappen, snap je wel? Nee, jongens, ik ben Beppe net. Dat sjoutje halen erop. Dus hij dacht, heden had mem de blokken van de zolder halen. Ik zei, zij wist wel wat hij vroeger echt met braten had. Zij liet ze ja, hé. Dus ja, de koer het even net voor me krijgen, jongen. Dan zei ze, toen zei sjoutje, dat had mem vroeger echt met braten. Yes, zij had mem vroeger ook bij Paken Beppe logeerd. Nou, ja, dan kan je het even net voor me krijgen. Nee, maar dat had wel mooi, hoor. Ja, je had mooi. En je had even met mijn man naar de boerderij van zijn broer was al zo mooi. Ja, joh. Nee, wie krijgt een keltje geboren? Nou, heel gebeuren, ja. Ja, dat leidde naar warm en dampen. Hè? Ach, heen. Heel verhaal. De eitjes die winnen zo groot als wat. En door vregen zo'n Paken, ja, dan krijg je dat, hè. Paken, hoe wordt zo'n keltje geboren? Nou, doe Paken op scherp, hè. Hoe hij mij Gerrit ik shot van me, hè. Nou, hij had me knap uitgered. Hij zei, eerst komen de vaste pootjes. Dan komt het kapje. Dan komt het beuletje. Dan komt het kontje. En dan rogel hij de voetjes er samen achterom. Nou, dat die knap of net. Nou, liet ze van hem schotten met een regen. En dan zei ze, waar zetten dan in, hoor? Ja, dat ben, hè? Ja, en nee. Nou, het is even wat een squallen. Dan ben je met wat bezoek gaan. Nou, dan kunnen we er wat zien aan, hè? Ja, ik zou zeggen, nog maar even trots zetten, meus al. Ja.